Goejoen, welkom bij Bient. Een hele speciale aflevering van Bient live vanuit de Ljouwerter Iershal, de nieuwe Elfstedenhal. Aanstaan we deze Elfstedenhal officieel openen door de allerlaatste toerrieder van Joggetje zo'n Joggelig. Zoals je in alles eigenlijk hield hij de link zocht wordt tussen deze Iershal en de Olversterentocht. Zo is het bijgelijks Joert de Olfde van de Olfde en dat is net verneerd. Aanstaan dus de officiële opening. Nou, eerst geven we even naar collega Roelof Lausma. Want Roelof, ja, je bent ergens in de hal, maar waar is het ook correct? Ja, ik tref het daar achter mij een geweldig spektakel in de ijshal op die achtergrond. De grote ijshal, dit is de ijshockeybaan. En hier gebeurt van alles. Je bent alle rieders die je vinden kunnen in de Elfstedenhal. Er zijn ijshockeyers, er zijn shorttrekkers, gewone reetrieders, keusrieders. Zelfs curling is hier. En ze maken er een geweldig spektakel van. Als het is het aandoen, dan gaan we naar die grote halta. Maar ja, nou, dit is wel even genieten hier. En ik zeg hier wel waar het al hier op mijn paard komt. En ik stroen lekker om, lekker kort. En het roekt al heerlijk naar een ijsbaan, ja. Nou, we komen aan bij Roelof waarom. Het is een onderscoot, de directeur van deze prachtige nieuwe baan, Johan van der Kooi. Ja, lang is de praat over de komst van deze Ljouwerter Ijshal. Al zo'n 2006 en nou haast 10 jaar later. Ja, is het Safir? Hoe viel dat? Ja, dit is fantastisch. Dit is een kroon op het werk. Je hebt inderdaad jaren aan werken, heel processen eraan en uiteindelijk hebben we dan de officiële opening. Ja, dat is piekenvel. Ja, dat kan ik me vaststellen. Er is heel lang op praat, dat zei ik al, zo'n 2006. We hebben even een kwart historisch oerzocht maken van hoe het er al jaar, hoe het uiteindelijk Safir kwam is. Dit kunnen we even een sjen. Leuk. Het had zoontje niet door, maar lang omlet krijgt Ljouwert in 1979 zijn eerste oerdekte ijsbaan. Reetrieders uit Ljouwert en omkrieten kunnen nou poortje oer op 220 meter kunstijs. Generaties Friese squalbands zullen hier de houtjes onderbinnen. Heel waar de jaren 90 gaat het eigendom van de hal oer van de gemeente Ljouwert naar de stichting Ijshal. Na verheging van de contributie besluit een tal Noord-Friese reetriedersclub oer te stappen naar Tialf. Financiële probleem val je. Maar er binnen ook ambitieuze plannen. Er moet in Ljouwert een nieuwe en grotere ijshal komen. En ik verwacht dat binnen nou in 2 jaar moet het eigenlijk wel gebeuren. Dat wordt het langer dan verwachten. In 2015 moet de nieuwe Elfstedenhal te staan. En dat is nedig ek. De hal is oud en krekend in zijn voegen. We hebben het wel eens vergeleken met een Oost-Duitse kleedkamer uit de jaren 70. Maar je stelt tegenwoordig andere eisen. En dus gaat na 26 jaar de Ljouwerter Ijshal in de vlakte. Ja, dat is het historisch oerzocht. Maar Johan, ja, ik heb ook wel loeren van bijgelijks critici. Die zeggen een 400 meter baan in Friesland is er eigenlijk wel merk voor. Ja, absoluut. Dat hebben ik als een van de eerste dingen die we onderzocht hebben. Het kan net zo zijn het nieuwe halbouw die het net uitkent. Er is enorme merken voor. Wij merken heel erg op breedtesport. Wij merken heel erg op het boetenreetrieden. En dat weten we al. Meer dan Tialf, bijgelijks. Ja, absoluut. Bij Tialf, mij zei ze winnen is belangrijker dan meedoen. Hè, want daar gaat het toen om dat eerste wist. En hier is meedoen belangrijker dan winnen. Er is een enorme merken voor dat de natuur hier is leidt. Ben we ook al je wild in Friesland. En die merken willen wij vooral betjenen. Maar toch, want tak om vreed, dat wordt net zo lang meer. Het is eigenlijk de opening van Tialf. Ja. Het parkeerterrein is hier hartstikke vol. Maar dat zie je wel vernemen, neem ik aan. Nou, uiteindelijk gaat het erom dat in Tialf gaan we vooral meer machinaal op waar de beste laaglandbaan van de wereld te wijzen. Ik vind dat we dat vanuit heel Friesland ondersteunen moeten. En wij gaan heel erg mikken op breedtesport, dus dat vult elkaar prachtig om. Ja, breedtesport, dat wordt zit echt centraal. Ja. Nog even wat oors, want Jim Jitte dus de Elfstedenhal. En Ja. in alles beziek je hem de link te lezen met de Olversterentocht, hè? Ja, dat klopt. Ja, het is natuurlijk een prachtig concept. En dit jouwt heel erg het beeld van inderdaad boeten uit in Friesland, reetrieden, stad in, stad uit. Uiteindelijk wordt dit ook de startlocatie van de Elfstedentocht. Dit wordt de startlocatie van de Olversteren. Ja, als er ooit werk je terug is en elke dag is weer een dag dichterbij is, maar dan gaat er hierbij fut. Het is inschroven is hierbij ook. Ja, en het is een fantastisch merk, west een heel proto kist en dat heel erg uitdragen kist ook. Ja, want in alles, hè, de link lezen, want de Olfde van de Olfde, dat is dus bewust kiezen. Ja, wij broeken heel proto het getal alve. Als we kwarting jammaten, dan jouw 11% kwarting. Als we dranghek bestellen, dan bestellen we alve. Dus wij broeken continu overal alve in. En dat op een gegeven moment gaat dat leven in de organisatie, dat is echt mooi. En wij maken het in Friesland enorm op. De Elfstedentocht is zo'n enorm merk.
Dus dat kunnen we uitnutten met z'n allen. Oké, dankjewel voor die komst, Johan. gedaan, We gaan gauw weer eventjes naar ergens in de hal. Want Roelof, waar ben je nou? Nou, als je uit het Rutsje zus, dan kist mij action. Maar dan kist ik goed zien achter die dat het publiek al de grote hal in komt. Maar ik ben eventjes naar het kloppen het gong. Want een heel soort mensen die weten dat misschien net. Maar ja, dit is een nedig om al dat ijs te krijgen. En wat uniek daarom is dat het gebeurt op een hele dwarseme wijze. En Björn Dijkstra van de bouwgroep die dit bouwen mocht. Ja, dit is uniek. Kun je uitlezen waarom het zo uniek is? Nou, de gemeente en de provincie hebben uiteindelijk de branche uitdaagd om een zo efficiënt mogelijk complexstel te zetten. Met een plan van eisen werd alle hun faciliteiten die ze hebben inzetten. En wie voor u is zelf ook de uitdaging om hem zo green mogelijk, zo duurzaam mogelijk gehaald te maken. In tegenstelling tot als je alleen maar bouwt en dan naar de bouw bij de oplevers en voortgeest, had je een volle langere verantwoordelijkheid. We zitten hier 24 jaar lang bij dit complex verbonden. En qua energielevering. Dus we hier een belang om met zo weinig mogelijk energie, om zo duurzaam mogelijk complex te realiseren. Want als je een rekening krijgt, of als de uitbaters van de hal een rekening krijgen voor energie, dan betalen ze 0? Als je betaalt een vers bedrag, zie je in geen risico steeds met het totaalbedrag. We krijgen vanzelf de energie betalen, maar het risico van meer verbruik is ons risico. Dus we hebben een heel groot belang om hier een zo efficiënt mogelijke bouwdeel te zetten. Zo goed mogelijk isoleert wat zo min mogelijk energie neemt. Maar dan vervolgens ook de techniek zo efficiënt mogelijk te maken. Dus zo duurzaam mogelijk, maar 1% van het gemiddelde gasverbruik wat zo'n complex normaal neemt. 1%? Wat begint er normaal doorheen? Nou, een hele product. We verbruiken hier 2 huishoudens. En normaal zo'n je 200 huishoudens om gas ingaan, steeds maar op je basis. We verbruiken hier maar 2% daarvan, steeds maar, of 1% daarvan. En qua elektriciteit verbruiken we hier maar 50% van wat gebruikelijk is. Dus helemaal energie-neutraal is je dus net? Dat klopt, want je het jachtbaantje daar gewoon en het ijs is ook gewoon beveiligd. Daar is energie van nodig. Maar dat is al je duurzame energie waar we dat mee realiseren. Dat doen we op een hele bijzondere manier. De techniek die je stiert, de warmtekrachtkoppeling, wordt stookt met het stortgas van de Schenkenschans. Die hebben een leiding lutsen die er hierheen. En uiteindelijk zwaar je dat die machine draait dus op eigenlijk heel duurzaam gas. Dat is ongeveer 2/3 van het totale gasverbruik, steeds maar wat nodig is. Daar wordt elektriciteit mee maken. En daarnaast hebben we een hele efficiënte hal maken met zonnepanelen erop. En met heel weinig elektriciteitsverbruik, zodat we een zo efficiënt mogelijk systeem betachten met z'n allen. Maar is dit echt van Jim een onzetwest voor de bouw om te denken, hey, waarom zoen dat ik al hier op die traditionele wijze gaan, waardoor dit eigenlijk altijd maar? Nee, dit is een hele mooie uitdaging. Dit past exact in de branche met heel erg innoveren. We gaan van aannemer naar aanbieder daar. Dus we denken nou duurzame concepten op 0 op de meter wennings energie leveren in de huizen. Dan wordt het er normaal om zo'n groot complex op zo'n efficiënte mogelijke wijze te realiseren. Het is eigenlijk een visitekaartje voor de provincie, maar ook voor u als consortium. Hartstikke bedankt. Aanstaan even op je mij. Samboni het is, hoe denk ik? Ja, dat zou mooi zijn. Gist mij met mij? Ja, ik heb wel even mij. Je had mij nou nog net, maar aanstaan maar naar de officiële hierpling. Ja? Je organiseren, bedankt. Even bedankt. Oké, dat wie Roelof, we komen aanstaan nog een keer weer waarom bij Roelof. Maar intussen bezoek, want vastzitter van de Friesche Alversterre, Wiebe Wieling, welkom. Dank u wel. Ja, deze club is naar jouw club neemt. Nou, deze hal is naar onze vereniging neemt. Daar ben we hartstikke groot mee. Maar ja, wij ben ik heel wies met deze faciliteit. Ik bedoel, inschreeuwen, uitschreeuwen, de huldiging. We kennen je wat wakker in. Dus het is voor u helemaal fantastisch. Ja, met de directeur zie je niet krijgt en die zei van de start is hier echt waar, maar dat klopt dus net. Nee, de start doen we nog steeds uit Kooi met WTC, ietsje dichter bij het ijs. Maar ja, die grote meeste massa hier, Mailkoor, inschreeuwen en uitschreeuwen, dat ben we. Want we hebben alles intekenen, alles is clear. Nou, dan hebben we nog een soort rondtour. Dit is voor u super. Ja, gewoon van de infrastructuur is al je volle makkelijker. De oorlog altijd bij de vleerbasis, maar dit is al je wat compacter. Logistiek is het volle makkelijker. De bussen hoeven net te rijden. Het ontwerp zit zelfs dwaren in. Wat rekening mee houden is wat dus leden naar binnen te kennen. Dus daar is rekening mee houden. Het is helemaal op en top. ICT, geluid, elektriciteit, alles is regelen. Hoe belangrijk is deze baan nou voor de brede sport? Want hij je er zelf al een keer rijden, want jij bent zelf ook wel een fanatiek rieder. Ja, ik ga er net rijden. Dat maakt wel in kwart. Ik denk dat het heel belangrijk is. Want je die lietsere baan in Ljout, nou, dat wie uiteindelijk helemaal uitleeft. Ja, hier heeft het gevoel dat het echt geweldig rieden is. Vergelijkbaar met Tialf. Ik denk dat het noorden van de provincie hier komt. Nou, er zit een hele soort rieders. Dus het is wat rieden in Friesland een prachtige ongeweest. Ja, want jij hebt hem zelf 2 keer rieden, hè? De tocht. Ja. En heb je dan ook een soort oeren maken in een ijshal? Of ben je gewoon ongetraind? Nee, ik net ongetraind. dat rijdt net in. Maar als je 14 dagen goed opbouwt op natuurijs en dan heeft wat een basisconditie, dan kist het wel. Maar er zijn natuurlijk mensen die rijden hier elke winter om kleer te wijzen voor die Alversterre toch. Ja. Ja, dus maar hier alles is eigenlijk kleer.
Ja, Er is het nog maar Eén detail. hier liet detail eigenlijk. Ja, dat klopt. Het mag nog even wat vriezen. Ja. Maar goed, daar zeggen wij maar van, dat komt nog wel een keer. Dat wachten we maar aan. Maar we hebben wel alle faciliteiten zodat we het nooit beter krijgen. Ja, nou is het natuurlijk wel zo van, je bent in één keer een bekende Nederlander geworden in 2012, doet je zo dat je het net toch? Ja. Maar van, nou komen we hier dus hier en bij al je rederiet van naden eigenlijk, hè, bij deze officiële opening. Wil je er nou vaak op ongesprutsen van, hoe komt het wieling? Ja, maar dat gaat heel hier terug. Oh ja? Ja, dat gaat altijd terug. Ik zie me thuis. Ja, ik zie me thuis. Van, dit en dit hekje, dus komende winter gaat het echt terug. Nou, wij zeggen altijd maar even zien. Maar ja, dat heeft natuurlijk wel invloed. Dat is gewoon zo. Je wordt er eigenlijk elke dag aan herinneren. Elke dag willen we er aan herinneren. Nou, maar Totdat het een keer terug is. Totdat hij een keer terug is. Yes, Hartstikke wel, laten we daarop hopen. Dank voor je komst. We gaan weer even naar je collega Roelof. Roelof, hij stelt misschien echt in voor de camera die het wat te krijgen heeft bij de Oversterrentocht. Ja, hey, moest je zien, jongen. Ik ben al gewoon stil al op het ijs. Dat maar officieel denk ik net. Maar als je dan op het ijs staat, dan kom je hele leuke mensen in. Zoals Henk Arnett. Ja, wie bewieling, die maakt het nog mooi uitzien. Maar ja, jij hebt het meegemaakt, de winnaar van 97. Hoe voelt het om hier te zijn en dat alles refereert aan die geweldige tocht? Ja, het is natuurlijk heel mooi. Kijk, het wordt bijna 90 jaar geleden. Het is eigenlijk al veel te lang. Het is voor mij natuurlijk een hele bijzondere dag geweest. En je ziet natuurlijk dat het gewoon hier heel erg blijft leven in de genen. Maar bij ons ook in West-Nederland. Ik word er dagelijks nog steeds aan herinnerd. En iedereen is er toch mee bezig van. En ik heb de afgelopen maanden weer zo vaak de vraag gehad van komt hij of komt hij niet. Ik zei, nou ja, ze zijn er niet voor klaar voor. Ze hebben er een hele mooie nieuwe hal voor gebouwd. Dus dat zit goed. Ja, en nou uiteindelijk moet het laatste stukje doen. En als je kijkt naar deze hal, hè, want er zijn natuurlijk een heleboel. Maar is deze ook nog specifiek belangrijk, ook voor de streek of noem maar op? Nou, ik denk dat dit een hal is. Ik ben hier een maand geleden een keer wezen kijken. Ik heb nog 3 jongens die ik begeleid heb de afgelopen zomer. Daar ben ik hier wezen kijken. Ik vind het gewoon een unieke hal in Nederland. De entourage, de sfeer, maar ook het idee erachter en wat... En hebben we ook besproken is het klimaat en hoe ze dat doen. De hele financiering. Ik bedoel, een ijshal die zichzelf financiert. Ja, dat is natuurlijk gewoon uniek in Nederland. En dan is dit gewoon echt een uniek project. En bij ons in West-Nederland hebben wij natuurlijk 4 banen die echt gedateerd zijn. En wij in West-Nederland moeten inmiddels ook echt toe naar een andere baan. Ja, zo'n complex zou bij ons ook neergelegd moeten worden. Hartelijk dank. We zien dat de opening begint. Oké. Ja, nevens mij moeten we gauw naar de officiële handeling, jongens, want de opening is nou los. Hierbij verklaar ik de Elfstedenhal voor geopend. Geweldig, mooi hè? Ja, het officiële moment wie dat dus de officiële opening van deze nieuwe Ljouwerter Ijshal, de Elfstedenhal, die dus toch Wim Weenk, een kraanmachinist uit Geesteren. Hij wie dus de allerlaatste toerrieder die de joggetje zo'n joggelig aankwam op de bonken. Hij wie dus de allerlaatste en we hebben even een reportage gemaakt. Het is haast 12 uur, nog even. En de 15e Overstedentocht zit er alweer op. Nou, we staan hier bij de bonken. Bij de finishlijn van de Elfstedentocht. En waarom is die voor u zo speciaal? Nou, ik was in 97 was ik de laatste die over de finishlijn kwam. Er was nog iemand na mij en dat was dan de laatste. Ja, het is een zwartrijder. Het is een zwartrijder. Ja. En dus ja. En toen ik was bij de stempelpost en toen kwamen ze aan me, ik was met de schaatsen aan het uitdoen en toen kwamen ze bij me, ik moest mee, ik zeg nee, eerst de schaatsen uit. Nee, dat is iets speciaals. Oh, en dan begint alles te rollen. Oké, en ontzettend gefeliciteerd. Ja, dank je. Er komt nog een andere bij. Onze commissaris zet ook zijn handtekening erop. Dit was echt absoluut op het nippertje. Erika Terpstra die stond erbij. Een dikke knuffel van gehad. Ja, super. Ja, tof. En dan? Ja, dan is het afgelopen. En dan moet je naar huis. Ja. En ja, je komt met de bus mee naar het VEC, maar mijn overnachtingadres
van de dag ervoor. Er was een dikke hand op. Ik dacht, dat stukje daar loop ik. Ik denk, dat is niet zo ver. In mijn beleving was het maar een klein stukje, maar het was toch iets verder. Kilometer of 5, 7, ik weet niet precies. Een heel eind. Op blote voet. Ze belden op en vroegen ze voor het tv-programma van Jos Brink. Dat voor de overdracht van de Rode Lantaarn. Officieel is die niet van de Friese Elfsteden. Jaap Nienhuis die heeft die in 63 in het leven geroepen. En ja, en dan moet je. En de volgende keer draag je hem over. En ja, het is iets speciaals. Ja, dat wie Wim Wenk, de allerlaatste toerrieder van Joggetje Zoon Joggelig. Nou, we Henk Angenens zien, dat wie de winnaar van de overstedentocht van Joggetje Zoon Joggelig. We hadden de allerlaatste zien van Joggetje Zoon Joggelig, Wim Wenk. Maar waar wie nou de allereerste toerrieder? Ja, en die zit nou een jonker mij, dat wie Jo. Nee, dat is niet helemaal juist. We waren bij de eerste 4 van de Tour waren we binnen. Ja, Rolf Kruithof. Ja, maar Jo, hier toch krek de voet, krek ja, wat misschien jij dat de streek, toch? als ik de grote tochten en bij de finish doe ik al die benen naar voren. Dat is dit keer misschien ook geweest, dat weet ik niet meer. Nee, maar even voor de mensen die het misschien net meer weten. Jo bent net Samarien, want dit is een bordje. Een gewonnen alternatieve Elfstedentocht van Jan-Rolf Kruithof. Je bent onvervoudig winnaar van de alternatieve Elfstedentocht. Ja, en dat vind ik een mooie herinnering. Ja. Ik was toen in de tijd super sterk. Als er ook een muur over het ijs was gegaan, dan was ik er was erheen gevlogen. Want ik had zoveel energie. Ik stak toen in de tijd met kop en schouders boven de anderen uit. Ja, elke tocht langer dan 200 kilometer, die wie voor jou. Ja. Jou hier alleen nog de pech dat er in die tijd eigenlijk, in de bloei van jouw sportieve carrière, dat er nooit echt een echte Elfstedentocht verrieden was. Nee, waren er een aantal geweest, dan was ik zeer waarschijnlijk in aanmerking gekomen om 1 daarvan te winnen. Maar helaas, het is niet zo geweest. Ik heb het geluk gehad dat ik altijd nog alternatief kon. Ja, maar toch even in Joggetje Zoon Joggelig, toch hing je hem dan een uitspraak, zoen je hem dan te gerren, want je ziet in een kopgroep van Fjouwer? Nou, niet, ja, in de kopgroep van de Tour in wezen dus wel. Wij waren met een man of 5, 6. En er was dus een afspraak dat we samen dus over de finish zouden gaan. Ja, en ik was toevallig met benen iets eerder zeker. Toen ben ik aangemerkt als nummer 1. Maar dat is niet juist. We waren met z'n 4 en bij de eerste 4 binnen. Hebben ze dat jou twee oornaam dan een beetje, die oren? Nee, dat weet ik zo niet meer. Want we kunnen op leeftijd, dan zie je dan wel de gezichten, maar de namen kun je daar niet meer bij doen. Nee, maar jou willen altijd winnen, toch? Ik bedoel, dat is nou 1 keer het aard van het beestje. Ja, nou, als dat niet zo was geweest, had ik nooit veel alternatieven kunnen winnen. Nee, want jou wint Big Cool Hut. Ik zei niet, kijk al elke lange tocht en die wie eigenlijk voor jou. Want wat wie de zijn alternatieven, is het eigenlijk zwier of minder zwier als de echte? Nou, ik denk dat die zwaarder is, want daar heb je dus ronden van 50 kilometer en daar zie je bijna niks. Je ziet een keer een ijsbeer of een visser, maar verder zie je niks dus. Je zeggen echt ijsberen daar in Finland? IJsberen, ik denk wel als je een beetje moeilijk staat dat je dan op zich moment wel ijsberen zag. Maar in werkelijkheid niet natuurlijk. Maar kijk, aan echte Vriezen, dan ga je van stad naar stad. En dan krijg je voor zo'n stadplaats een beetje minder, maar dan kom je in zo'n stadplaats. En dan krijg je weer een oppepper en dan ga je weer naar de volgende. De echte Elfstedentocht is eigenlijk vol leuker. Ja, ik durf het ook te zeggen. De 11 inleveren voor 1 echte, dat zou ik hartstikke mooi hebben gevonden. Ja, nou, deze hal, wat vind je eigenlijk van deze hal? Nou, dit is een prachtige hal. Die is van buiten is hij mooi, maar van binnen is hij ook gewoon fantastisch. Ja, want je bent nog altijd zeer sportief, hè? Ja, ik fiets elke dag nog 1,5 uur. En ik wil klaar zijn als die eventuele Elfsteden komt. Ja, want met alle respect, hoe oud ben jou? Ik ben nog maar 79. Nog maar 79, ja. Dus jou bent er wel klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor en ik heb het idee dat hij dit jaar komt, of in ieder geval dit seizoen. Oh, echt weer? Ja. Want je hebt een startkaart? Ja, ik heb startnummer 708, ik ben lid vanaf 1956. Ik heb de 56 en 63 heb ik ook de finish gehaald. Was ik 20 over 8 dus 's avonds binnen. En dan 85, 86 en 97. Je hebt ook een logeeradres of niet? Ja, ik heb ja, PC Hoofdstraat nummer 77. Hier in Lauwert? Ja, in Lauwert, hier vlak bij de stad. Ik ben dus toen in 2012 het zou komen, ben ik direct in de auto gestapt en hier naar Leeuwarden gereden. In het eerste huis bij de stad heb ik aangebeld of ik daar dus kon overnachten. En ik krijg iedere keer met auto nieuw nog een berichtje dat die afspraak nog steeds staat. PC Hoofdstraat nummer 77. 77. Nummer 77. Hartstikke mooi dat jou er even hier. Familie Tichelaar. Familie Tichelaar. Had jou dat jaren
je wint vergeten, hij net hè. Ja, Roelof Kruithof, hij rekent erop, toch? Jo, reken je erop ik reken erop dat hij dit jaar komt. Hartstikke mooi. Dank voor jouw komst. We gaan weer eventjes naar je collega Roelof. Roelof, steeds het maar. Westjist. Ja jongen, de met name Fijntjes, die spelen hier het dak erop, dat dak maar zinnenpaneel. En hier zit een man die is grutsk. Johan, even potje even niet, daar zit hij hè? Je ziet schrapen hier zien van oude ijshal. Daar mochten mensen hun gevoel en hun herinneringen instapje. Als snieën en dat is smolten en dat hebben we weer uitgegeven. Dat had Wim voor ons dienen. Wat wie die herinnering? Ja, dat is een product samenhorigheid, gezelligheid bij elkaar. En dat was die zijn grote haal was dat bijnemen. Slag het dat wat? Ja, nee, absoluut. Dat lukt. Ja. Hey Wim, ja, toch wel een heel succes hè, voor jou. Je mocht als laatste aankomen en nu als eerste openen. Vergeet je nooit meer, denk ik? Vergeet ik niet meer. Echt niet. Super. Hoe voelt het ijs? Goed. Heel goed. Trek zo nog een paar rondjes. Ja. Ben je nog in training voor een Elfstedentocht? Op het moment niet. Nee. Maar wie weet. Als het natuurreis komt, ben ik er weer bij. Hey, en als jij de mensen uit jouw gebied, hè, want je bent van buiten Friesland, zou moeten adviseren, waar moeten ze gaan schaatsen? Hier in Friesland. Maar niet? Zeker. Hey, Johan, dit is een heel stuk op je markamer en daar heeft het nou gewoon. Is dan ook een beetje opluchten? Nee, want ik zie er net bot doorheen. Als dat mij elkaar en gezellig is en we weten precies welke kant we uit willen, dan is het net meer moeilijk. Nee, dan is het een feestje vieren. Wij zullen nog even zien, want je staat nog een heel stuk mensen lekker te feesten. Ik herinner nog eventjes naar wat mensen daar. Hartstikke leuk. Hallo allemaal. Hoe zijn we helemaal blij dat het geopend is nu? Fantastisch hè? Ja, geweldig. Heb je nog een rondje geschaatst? Nee, nog niet. Nee. Ik heb mijn schaatsen niet meegenomen. Ik kan ze ook huren hier, dus ja. Ga je zeker doen? Ja, zeker. Ja. Oké. Nou, de met name Fijntjes, die spelen nog eventjes. Ja, prachtige opening. Hoorn, Jere en Arjen en ik zou zeggen, ze sluiten het lekker aan jongen. En dan geven wij een slagje om net. Ja, Roelof, dat is helemaal gelijk, jongen. Prachtige opening dus. Die de allerlaatste toerrieder van Jochetje en Zoon Jochtig, Wim Weenk. Nou, we zijn al hier de winnaar van Zoon Jochtig, Henk Angenent. We hebben de directeur van de Elfstedenhal. We hebben de laatste toerrieder. We hebben de eerste toerrieder. Dus ja, hiermee komt er een eind aan deze speciale aflevering van Bient Hielendol. Dus in het ramt van de opening van de nieuwe Ljouwerter Ijshal. Nou, Asen, kun je weer zien naar het Frieske Nijs in Joet. Ik zou zeggen, nog een hele gezellige jongen. Dag. Leuk? Leuk. Moet me maar even zien.